alsjeblieft even over die sleutels en dan ga ik nog even gewoon een beetje zo voorkouwen, zo van die sleutels en de andere mensen die ook die sleutels hebben, weet je wel. Ja. Nou, hoe zit dat? Ja, wij wonen hier in dit appartement, maar dat is niet alleen voor ons. Dit appartement niet voor ons. Op dit moment, wij zijn alleen, maar dit appartement voor 8 personen. En dat is geen privé leven. Dan maar kom je uit de kamer en gelijk zie je andere mensen. Maar toch aan de medewerkers, wie dat werkt hier, ook aan sleutels van onze opkamers. Dus dan kunnen aan elke moment, jij weet het nooit, onverwacht. Over wie hebben we dan? Toch over de COA, toch? Of niet? Wij hebben alleen maar bedden. Wij kunnen hier slapen. Ja. Maar niks meer. Ja. Ja, ik wil niet als iemand komt naar mijn kamer naar binnen. Zeggen ja. Douche, en dan staan er mannen in je kamer. Ja, klopt. Ja, dat kan. Dat kan. Waarom zouden ze dat doen? Is dat Stimuleren mensen terugkeren. Als iets gebeurt met mij, ja, ben ik op straat eigenlijk ook ik loop ook niet veilig, weet je. Als iemand maakt mij dood, ja, ik ben illegaal, ik ben zonder documenten en kan daar achter hoek ergens ondergrond mijn graven niemand kan vinden meer. Ik ging van iets naar een beetje. Ik bedenk alles in mijn eindje. Alle kids met een J'tje. Doe iets, want wat weet je. Ik ging van iets naar een beetje. Ik bedenk alles in mijn eindje. Voor alle kids met een J'tje. Doe iets, want wat weet je. Ik ging van niets naar een beetje. Ik bedenk alles in mijn eindje. Voor alle kids met een... Jij zit zo erg vast. Ja, jij hebt nergens, weet je, ja, vrijheid. Jij mag niks. Jij hebt alleen plichten, maar nergens heb jij rechten. Ik wil niet klagen, maar wat ik wil zeggen, hier is ja, mijn mening, dat is slechter dan gevangenis, nog erger. En stel maar voor, en mensen jarenlang zitten in een asielcentrum. Eerste moeten elke dag meldplicht. Dat lijkt maar voor mij net als toen was een Tweede Wereldoorlog, net als Joodse mensen dan zaten in kamp en hoe dat behandeld. En dat is precies hetzelfde. Wij moeten aan een bepaalde tijd echt elke dag melden. Alleen dat wat ik merk, ik heb er nog geen nummertje, weet je, net als toen een Joodse mensen in kamp. Dat lijkt maar zo, dat jij merkt elke minuut, elke seconde, jij bent niemand gewonnen. Je wordt ook telkens gekleineerd eigenlijk. Zo heb ik het een beetje ervaren. Je hebt inderdaad geen rechten en gewoon heel veel vrije tijd, maar inderdaad geen vrijheid. En dat laat je toch wel dingen beseffen van hoe het allemaal is. Hey, ik wil dus even gewoon bij het begin beginnen. Jullie komen uit? Uit Kazachstan, wij komen uit Kazachstan. 2000. December 2000, ja, kwamen we hier. Ja, Kazachstan eigenlijk, ja, als kijken, ja, mooi land, ja, mooie bergen, ja, stukje woestijn, ja. Veel discriminatie, corruptie door de machtige personen, door de reageren door de politieagenten. Ja, je kan gewoon vandaag uit huis weggaan en morgen kom je niet naar huis. Kan je in gevangenis zitten, ja, je kan gewoon door de straat lopen, politieagent komt bij jou, gewoon controle, ja, paspoortcontrole, oké. Zakje met cocaïne, heroïne stoppen in jouw zak, je bent schuldig. En wat voor werk deed je? Nieuwe afdeling van politie. Toen voor die afdeling moest ik illegale drankjes door de grens brengen. Dat moesten illegale dingen en naar vliegtuig brengen. Door de douane. Want een douane controleert niet meer, weet je. En dat was wapens, geld, goud. Ik was altijd bang. Ik was altijd echt bang. Toen wij woonden in appartementen. Echt, ik was echt gewoon altijd bang. Verschrikkelijk gewoon. En echt, elke keer chanteren en zegt, nou, als doe je niet. Dus en jij weet het nooit of ja kan drugs en gooien naar jou. Of pas op met jouw vrouw, je hebt nog een mooie vrouw. En toen chanteerde en Vadim en ja, je moet dat, hij wil natuurlijk niet, want jij loopt risico, jij begrijpt dat.
Maar op een moment dat gebeurde echt. Hij wilde dat niet meer doen, maar politieagenten dan kwam bij ons en kloppen en kwam naar binnen. Nou, en Alec was ook dan toen klein en hij was dan 1,5 of bijna 2 jaar. Nou, en toen echt aan het begin, ja, jij bent, ik wist er echt niet echt, en jij bent schuldig. Voor wat? Waarom? Wat heb je grote man? En begin mij slaan. Echt in mijn huis. In mijn huis zo hard geslagen. En toen Alec was zo'n kleine jongetje. Echt gewoon. En dat was hysterisch. En ik weet het daarom. Hij is gewoon echt psychisch eigenlijk. Dat was schadelijk. Echt gewoon. Ja, weet je. En nog als 3 sterke mannen. En ja, en slagen niet alleen met een vuisten, met een voeten, met een rubbers en een stok. Nou, weet je, ik had echt gelukt, wat dan niet mijn dood gemaakt, echt gewoon. Ik kan niet met woorden gewoon wat ik heb gevoeld toen. Dus als ik kwam uit het werk en zie je deze kartine en jouw vrouw zit in bloed gewoon. Rommel en chaos, ja, hysteriek. Wat? En die zoon. Ja, mijn zoon ja, in hysteriek ook. En naar het ziekenhuis en officieel, en toen kwamen andere politiemannen. Toen ik begon, weet je wat is er gebeurd? En die verhaal vertellen. Maar dat was nog erger gebeurd. En toen, over een paar weken, wanneer word ik een beetje hersteld, en kwam een politieagent en zegt, nou, weet je, dat klopt niet jouw verhaal. Jij ligt op een politieagenten en dat is niet goed en jij bent schuldig. En toen pakte mij en naar gevangenis nog brengen. Dat is toch gek? Stel nu dat jullie niet gevlucht waren en dat je in Kazachstan gebleven waren. Ja. Wat was er dan gebeurd? Ja, als met die problemen welke gebeurden daar, ja, ik word gewoon opgevangen of gewoon vermoord. Omdat ik was gewoon getuige door de dienen welke president en andere gewoon mensen, machtige mensen gedaan, moest ik voor die mensen doen. Ja, gewoon illegale dienen, ja. Als ik kijk naar mezelf, ik ben echt heel erg trots op zichzelf. Ik heb er dan zoveel te veel meegemaakt. Ik heb er dan zoveel gezien in mijn leven, aan ellende en wat ik heb aan overleefd. En nog steeds, ja, ik wil door. Ik ben nog sterker geworden. Echt. En ben ik ook heel erg trots op Alec. Natuurlijk wat de laatste jaren dat gebeurt. En hij zit in een puberteit. En ja, hij ziet niet meer perspectief. En hij begrijpt, ik word straks 18. Maar als ik heb geen verblijfsvergunning. Ik mag niet stage, ik mag niet lopen. Ik mag niet doorstuderen tot 18 jaar. Maar als heb je geen verblijfsvergunning, na 18 jaar mag niet. Dus hij ziet geen toekomst. En dat gebeurt echt met Alec. Op een moment hij frustreert. Waar ben ik? Wie ben ik? En toen begon met muziek, met een rappen. Maar wat hij heeft dan bereikt, nou, dat is voor mij ongelooflijk. Hij heeft echt veel te veel gedaan. Ik ben heel erg trots op op onze zoon. Echt gewoon. Nou. Dus wij hebben dan 3 kinderen. En toch, als we dan kijken naar het hele leven. Nou, en onze kinderen stellen onze echt ontzettend goed. Echt gewoon. Ha, yeah. De laatste tijd is alles ineens zo serieus. Ik moet meer money maken, ben eens keer het uit de beu. Soms zit ik op mijn level, soms heb ik geen eens een ui. AZC leven, homie, het is niet altijd leuk. Mijn intuïtie zeg maar aan, ik blijf rappen, zet een stap verder. Ja, de chick is knap, maar ik moet verder denken. Ik weet rappen, de skate is mijn bendigheid. Ik moet voor mijn talenten leven, jullie door de overheid. Ik creëer mijn eigen reglementen. Ik zeg je, iedereen heeft verboegen talenten. Kijk naar mezelf, niet naar procenten. Ik zeg je eerlijk, ik wil meer fucking money. Meer fucking money's, meer fucking money's. Want ik zeg je even eerlijk, ik wil meer fucking money's. Wat is dan nu vrijheid voor jou? Ja, ik kan alles wat ik wil. Ja, maar wat is dat dan? Ik wil naar vakantie gaan. Dat mag wel. Maar vroeger, dat mag. Ik mag zelf, ja, straks, ik weet het, ik krijg sleutel, ik kom bij de deur.
dat is echt mijn huis. Komt niemand naar binnen zonder mij uitnodigen, weet je. In het ziekenhuis, stel maar voor, ja, alsjeblieft jouw legitimatiebewijs, ID-kaart. Zeg, ja, heb ik niet. Hoe kan dat nou? Wow. En voor Nederland, dat is niet nou iedereen hebben. Dan zegt ja, en moet een hele verhaal. En dan sta ik bijna een uur bij de balie. Er En staan er 30 mensen achter ons gewoon Ja. te wachten. Sta je jezelf gewoon letterlijk voor Jan 0 te zetten gewoon. ja, En je je kan kan niet het ook anders. niet helpen. Juist. dat. En ik mag wel nu bewijs halen bijvoorbeeld. Ik mag wel gewoon legaal auto rijden. Echt met plezier. Hoef niet, weet je. Je zo hoeft geen is de stiekem baan. gedrag. Nee, Ja, stiekem iets te doen. Hoeft niet. Ik mag wel kiezen nu, bijvoorbeeld. Ik mag wel naar school gaan. Ik mag wel studeren, diploma halen. Nu mag ik zelf kiezen wat ik wil doen. Welke werk ik wil. En vroeger niet. Ik wil gewoon een plek kunnen hebben waar we gewoon allemaal in onze eigen normen en waarden kunnen leven. Waar we gewoon rekening kunnen houden met onszelf. Waar we gewoon... Ik wil gewoon kunnen schreeuwen gewoon en dat ik gewoon me vrij kan voelen en dat gewoon niemand daar last van heeft, weet je wel. Nu mogen je dat. Ja, Juist. echt, dat is soms wel ongelooflijk, weet je. Dat is echt van, nou, is dat echt waar? Is dat eindelijk mijn droom gewoon echt aan de hand gekomen? Juist. Nou kan ik zeggen, nou, nu kom ik outcast. Ja, ik wil graag bij Schiphol werken. Dat laatste mijn beroep was ook vliegveld in Almata. Dus ik vind dat is leuke werk. Ja. Mijn missie is om een beeld te geven aan de mensen van hoe het eigenlijk ook kan zijn in Nederland. Er zijn nog gewoon veel mensen die hier in illegaliteit verkeren. Maatjes van mij die hebben bijvoorbeeld geen verblijfsvergunning. Die horen dan het nieuws dat ik heb. En dan denk ik eigenlijk van, ik wil het eigenlijk niet vertellen aan hen, weet je wel. Want ik weet gewoon, ze zullen zeker blij zijn voor mij. Maar ze zullen ook pijn ervaren, omdat zij het niet hebben. Ik wil gewoon, ik vind dat iedereen een kans verdient. Want hier, wij zijn geen criminelen. Ik denk, er zijn hier veel mensen, zijn gewoon goede mensen, kan ik gewoon oprecht zeggen. Maar het lijkt alsof ze als crimineel worden behandeld. Het lijkt gewoon, het is eigenlijk een heel vies spelletje allemaal. En het gaat alleen maar om geld en om macht. En ik wil daar verandering in brengen. Laatste maanden, ik ga slapen, dan word ik wakker. Alleen met een één ding, weet je. Ik wil gewoon naar politiek komen. Ja. Ik wil echt iets doen met een asielbeleid, die systeem veranderen, echt. Nou, dat is niet goed hoe dat gaat. Zie jij, 15 jaar ben ik hier. En toch, eindelijk, ik ben vrij, ik ben mens. Weet je, het staat op papieren officieel. Dat lijkt me die jaren lang, wat wij zaten, tussen een hemel en aarde. Eigenlijk ben je nergens. Dat ben je echt, ja. Maar nu niet meer dus. Ja, nu niet meer. Eindelijk, weet je, zeg ja, ik ben het. Ik ben gewoon. Ja. We zijn er gewoon. Ja. Ik zou echt gewoon dolgraag ook in Albert Heijn willen werken of zo en daar mijn geld mee verdienen. Als vakkenvuller bijvoorbeeld. Maar het mag niet. Ik heb geen legitimatiebewijs. Hey, deze gaat over een vriend van mij. Hij is Russisch. En hij moest terug naar zijn herkomstland. En dat is fucked up. Yeah. Wow, oh, oh, oh. Wow, oh, oh, Ik vraag me af waarom ik dit leven heb moeten leiden van... Ik snap het niet echt. Om de zoveel maanden moet je ergens anders zijn. Je beste mat wordt teruggestuurd naar herkomst, shit is gemeen. 13 jaar lang heeft die shit voor mij geduurd. Nachten niet geslapen, je wordt insane, kom uit de grootste ghetto-buurt van Nederland.
En dat is mijn probleem, yeah. En dat was zijn probleem. Maar Matty, ik zie je. Je hebt het gevoel dat je geen mens meer bent. Want het boeit ze gewoon niet.